zaten een beetje, wat gaan we doen met diplomering en anders altijd groot feest. En nu was het toch wel lastig, dus we zeiden we willen wel wat speciaals doen. Met uitslagen zijn we al bij leerlingen thuis geweest, dus we vonden het mooi om ze nou toch naar school te halen. En we zeiden, dan maken we er gewoon één groot feest van, lekker buiten, de auto er doorheen, ja, echt mogelijkheden in plaats van dat het allemaal niet kan. Ze komen binnen en ze worden onthaald met champagne en gebak. We hebben nog een leuk filmpje met alle docenten. En ze krijgen nog een quiz over of ze het diploma wel echt behaald hebben. Familie Vlonner komt onderweg nog langs en er wordt nog gevist. En uiteindelijk, uiteindelijk moeten ze echt hun diploma gaan tekenen. En dan worden ze nog uitgezwaaid. Ja, van alles. Het is één groot feest. Maar jij vist anders nooit, hè? Nee. En wat ben je meer rond, man? Nou, ik ben aan het vissen. Maar het wil niet zo lukken. Ik ben elke keer mijn aas kwijt. Dus ik probeer elke keer als er een nieuwe vis voorbij komt, dan gooi ik mijn hengel erin. En dan probeer ik het, maar het lukt niet. Elke keer ben ik mijn aas kwijt. Dus ik denk dat het nog een hele lange avond wordt. Ja, ik ben op het trekker kwam. Even wat oors. Ik had goed al rond, met goede cijfers voor. Ja, ik vind het op zich een mooi idee dat het dan nog wel feestelijk afsluiten wordt. Ja, echt heel mooi. Want het was eerst wel spannend. Kan het wel, kan het niet? Wat kan niet? Nou met het weer is het natuurlijk helemaal mooi. Dus wij genieten volop en de eerste reacties zijn ook top. Dus we gaan mooi door.